Allereerst tegen welkom daar maar al even binnen. En dan ben we naar eigen gezichten bij, dat is alleen maar hartstikke mooi. Nou, en wij wonen, of ik wil je graag beginnen, maar in dit geval het nummer 1 van je boek. Waar is de zee, waar is het water, waar het rozen van de wind. Waar is het schoon op de golven, waar de streamen van de wind. Die vind ik zelf zo mooi en daar wil je dan ook wel wat mee doen. En ja, we zien steeds meer dat er mensen met dit jongens net meer voort willen bij gelijks. Of ik maak jongens werkje, want ik dat ken. Als het in een ploegentjennis is en dan zeg je, nou ik ken net bij een koor. Of ik wil net eens bij een koor, maar ik wil gewoon een gezellig jongen. Dat ik wat van me. Nou goed, dan kerst er eventueel om uitgaan om als het op een beetje is. Nou, en saai is het ooit een beetje ontstaan. Al de nacht verdwijnt en de zon weer schijnt. Als ik jou zo zie, klinkt een symfonie. En je weet hoeveel ik van je hou. In mijn hart staat open voor jou. Ja, dat is een aardig lang versje, jongen. Die Jan Smit die mag er woord van. Nou, maar dat eigenlijk heel raar zo met mensen te waar. Want zodra het mooi waar is, dan heb je hier meisjes onder de tafel zitten die zeggen van ja, maar wij moeten in de tuin ondergaan of we moeten even het fietsen. Dus wij beginnen in oktober over het algemeen. Vorig jaar, toen is het een beetje meer rond, want toen we in oktober zonden we voor de eerste keer jongen. En net in september, waar ga je in de kop hier, en toen ruimde het in september wel. En in oktober weer december waar. Dus toen win je net een soort. Nou, het is gewoon eigenlijk een gezellig iets koken. De meeste lange, ja in de winter binnen dagenlang. En dan voel je dit uit. En dat is dus aardig slagen. Maar precies. En ja, het ben dus al je wel mensen die ik graag jongen, maar en neem ik om de meesten zeg ik het maar mezelf. Ja. Er is nou even een beetje een hybride, dat is wel een woord dat past hier daar wel bij ging. In de auto's hebben ze het over hybride auto's en zo. Nummer 30 maar dat werden douwen. En wij hebben een hybride liedje, want het versje dat is ooit zongen door Heino, bijvoorbeeld, bij Gelijks. En dat is de Bergvagabonden. Dus het is een versje uit Oostenrijk, Zwitserland, Duitsland misschien. Maar dan hoor je er een zekere Loekie Westerwest, ja, dat is de volle familie van mij, maar daarom staat het er net in, maar ik vind het gewoon een leuk versje. Die had daar een lovely op Friesland van maken. Nou, en de meldij, daar heb ik vorige keer nog wel even om ziekje maken en ik ben bang dat ik dat nou wel maak, maar ik ben niet kan maken hier, maar dat is waar even niet in de was ook nou. Het Friesje, ja, ik ben er. Het is dat is hem, ja, komt ie. Je moet eigenlijk alle dagen wel eens een keer een lijstje. Dan, dat is zo'n van de mensen. En dan moet je zelf wel een werkje. Dat komt net vanzelf. En met mijn koor, dan, als het een beetje goed is, dan, nou, hij was een vreemd grapje of zo wat heen. En dan zei nou, dat is wel heel aardig familie. Nou, zo heb je dat. Friesland, Friesland, Friesland,